Maar dat ervaar jij waarschijnlijk ook in je werk. Dat je gewoon naar mensen toe kan gaan. Zeker, zeker. Maar ik merk wel dat, vooral als je inderdaad spreekt met journalisten die wat meer hardcore nieuws brengen, voor hen is het heel vaak bijna een soort van taboe of zo om het te hebben over een hele persoonlijke benadering van je subject. Is dat voor jou... Jij zegt eigenlijk al de hele tijd dat het voor jou helemaal niet zo heel veel uitmaakt. Maar wat is tegenover zo'n journalist die tegen jou zegt, maar jij doet eigenlijk niet journalistiek genoeg. Wat is dan jouw verweer? Wat zeg je dan om te zeggen? Nou, dat ik dat ook op zich pretendeer ik ook niet dat ik een soort hardcore journalistieke verhalen vertel. Ik zie het heel erg dus als ik zie gewoon een enorm groot gat in de samenleving van mensen die eigenlijk geen kranten meer lezen. Maar die wel behoefte hebben aan een bepaalde manier om wel met verhalen geconfronteerd te worden die maatschappelijk betrokken zijn. En op een andere, dan kom je dus heel snel op een soort, termen als soort meer emotioneel of zachte krachten. Maar mijn werk, ik probeer echt dat. Ik vind het dus heel saai in theater. Ja, dat is heel raar dat ik dat zeg als theatermaker, maar op zich, je hebt dus best wel veel zo scènes uit een huwelijk. Weet je wel, dat je dan naar theater gaat en dan zie je dus een huwelijk stranden of zo. Dan denk ik, op zich zie ik dat de hele dag om me heen al gebeuren. Ja. Zeg maar, dus al die huwelijken. En ik ga veel liever naar theater om geconfronteerd te worden met dat ik daaruit kom en dat ik wat geleerd heb over iets waarvan ik dacht dat ik alles al wist, bijvoorbeeld. Of dat ik ben gewoon heel vaak tegenwoordig ben ik op zoek naar echt doorvrochte systeemanalyses. En Roger Cox, de advocaat van Shell, de advocaat dus die de rechtszaak tegen Shell aan heeft gespannen, die zegt de enige plekken waar eigenlijk die mate van complexiteit nog echt helemaal vol tot wasdom kan komen, dat zijn rechtbanken. Dus daar zijn eigenlijk de echte complexe vraagstukken worden daar nog helemaal in vol ornaat besproken, maar ook beoordeeld. Ja. En wat dat betreft zie ik dat ook. En ik zie de theaterruimte dus, maar dat kan dus ook een platform zijn, zoals Are We Europe. Wel als plekken waar je dus een vertaalslag nog eens kan maken. En ik denk dus ook dat gewoon de tijd nemen, dat voel ik zelf, dat is er natuurlijk helemaal niet. Niemand heeft gek genoeg. We hebben heel veel tijd, maar niemand heeft het meer of zo. Maar de tijd nemen om dus zo naar zo'n archief gaan is ook super saai, weet je wel. Of de tijd, dus een voorstelling moet je ook, zit je 2 uur vast en dan kan je niet dit doen. Nee. En dat is denk ik waar mijn werk ook heel erg over gaat. Dus iets aangaan. En dat zag ik bij jullie ook.